Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat Sylvania een bezoek brengt aan het RST. Het is de opening van de Extra vandaag. Daarin staat dat minister Sylvania zijn bureau heeft leeggeruimd en een afspraak zou hebben gehad met het recherche-samenwerkingsteam. Sylvania zou niet meer het vertrouwen hebben van de MFK, maar er komt heel weinig informatie van de partij naar buiten. Wat we weten is dat er voor aanstaande vrijdag een bijeenkomst, een vergadering in het parlement staat gepland met Sylvania. En ook dat hij op datzelfde moment zijn aanhangers heeft gevraagd om te demonstreren, om hun steun te betuigen aan de minister. Dat er problemen zijn binnen de partij met Sylvania, dat is duidelijk. Maar het gebrek aan informatie zorgt er onder meer bij oppositiepartij PNP voor. Dat mensen dingen gaan zeggen op sociale media die niet waar zijn. De Groene Partij benadrukt dat er geen enkel contact is met de MFK over het eventueel aanblijven van de regering. Het bestuur van de PNP ontkent dit volledig en benadrukt dat de MFK een positie moet bepalen over de ruzie tussen minister Sylvania en ontvanger Alfonso Trona. Dat is niet gebeurd en dat leidt tot allemaal onrust, aldus de PNP. PISAS benadrukt het belang van correcte informatie. De minister-president heeft gisteren een persbericht, of tenminste dat heeft de regering van Curaçao gedaan in naam van PISAS, waarin hij het belang van correcte informatie benadrukt. Hij doet dit naar aanleiding van een artikel in het Antilliaans Dagblad van afgelopen maandag, waarin volgens hem onjuiste informatie werd verstrekt over de ministeriële verantwoordelijkheid voor de Gaming Control Board. De politieke verantwoordelijkheid voor de kansspelsector ligt bij de minister van Justitie. De krant schreef dat het bij PISAS lag. De minister die vindt het jammer dat de krant dat niet gecorrigeerd heeft. Maar het Antilliaans Dagblad zelf benadrukt vandaag dat transparantie ook inhoudt dat de regering een plicht heeft om informatie te geven aan de media. Politie verricht inval. Het was vanochtend vroeg zichtbaar. Verschillende agenten, onder meer van de gewone politie, van het team forensische opsporing, van de dienst georganiseerde criminaliteit, agenten in camouflagekleding. Er werd flink ingezet om een inval te doen, maar er is nog weinig bekend over de inval. In ieder geval hopen we zo snel mogelijk u erover te kunnen informeren. Maar de beelden laten wel zien dat er sprake was van een goed georganiseerde inval vanochtend in Scharlo. Hoge straffen geëist voor ex-leden kustwacht. De officier van Justitie heeft gisteren straffen geëist, variërend van 20 maanden tot 10 jaar gevangenisstraf tegen 7 verdachten in de zaak van de voormalige medewerkers van de kustwacht. Het gaat om 7 verdachten, van wie dus straffen zijn geëist van 20 maanden, waarvan 6 voorwaardelijk, tot en met 10 jaar gevangenisstraf. Ook is 7 jaar, 4 jaar, 36 maanden en 34 maanden geëist. Alle 7 worden ervan beschuldigd betrokken te zijn geweest bij criminele organisaties, waarbij zij criminele geheime informatie van de kustwacht zouden hebben verstrekt om het doorvoeren van grote drugsladingen naar Curaçao te vergemakkelijken. Curaçao weet niet te winnen van Trinidad en Tobago en dat is jammer. Het was een spannende wedstrijd gisteravond in het STK-stadion. Afgelopen vrijdag wist Curaçao met 2-0 te winnen van Jamaica. En als het gisteren ook gewonnen had, zou het nog steeds aan de kop staan van Pool B. Die moet leiden tot de directe kwalificatie voor het WK. Maar het werd 1-1. Eerst met een mooi doelpunt van Curaçaose speler Kenshi Goré. En in de tweede helft scoorde Trinidad en Tobago. En daarmee is Curaçao tweede in de pool. En moet in november nog tegen Bermuda en Jamaica. Nou ja, als we allebei winnen, dan maken we nog een hele goede kans. En Trinidad moet nog in
Trinidad en Tobago tegen dat land. En dat wordt ook nog of Jamaica moet er ook nog tegen spelen, zo moet ik het zeggen. Dus dat wordt ook nog een hele spannende wedstrijd. In november wordt alles duidelijk. Maar de enthousiasme op de tribunes was er niet minder om. Er waren weer heel veel mensen en het was weer uitverkocht gisteren. Aanrijding tussen auto en kraanwagen. Dat gebeurde gistermiddag op de Suffisantweg ter hoogte van de kruising met de ECG Platen. Daar had een verkeersongeval voor gedaan tussen een Chevrolet Spark en een kraanwagen. Het ging om het niet verlenen van voorrang en de vrouwelijke bestuurder van de personenauto liep een verwonding op ter hoogte van haar heup. Er moest een ambulance ter plaatse komen en de paramedici onderzochten de vrouw en besloten haar over te brengen naar het CMC. Dan is ook de identiteit van overleden vrouw nog niet bekend. Dat gaat over het lichaam dat op 23 september werd gevonden in het water bij de Megapier. De politie heeft aan de Extra laten weten dat het tot nu toe niet gelukt is om de vrouw te identificeren. Zoals gezegd, 3 weken geleden werd de vondst gedaan en er is nog steeds geen duidelijkheid in de zaak. Daarom wordt een dringend beroep gedaan op de gemeenschap. Iedereen die informatie heeft die van belang kan zijn voor het onderzoek, wordt verzocht contact op te nemen met de politie. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Bida te mobilier. Ibo merece maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app no Boti Banco di Caribe, turcosta na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tour tem solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco di Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Aruba, want de AVP begint een corruptieonderzoek naar de commissariaten. Volgens de partij heeft het Aruba miljoenen gekost dat de MEP 8 jaar lang bevriende families, groeperingen aan baantjes als commissaris heeft geholpen. En er wordt nu gekeken, volgens de AVP en minister Douwers is daarmee aan de slag, of deze zaak voorgelegd moet worden aan het Openbaar Ministerie of dat er een civiele rechtszaak moet worden gestart om de bedragen terug te vorderen. Het gaat onder meer om een groep mensen die een bedrag van 9 miljoen gulden kreeg, een familie die 5000 gulden per maand kreeg zonder te werken en een andere familie die in totaal 50.000 gulden kreeg. Volgens de AVP is dit een strijd tegen corruptie die zal doorgaan, zodat het volk uiteindelijk te weten komt waar al dat geld naartoe is gegaan. En dan de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties, Eddy van Marum, is begonnen aan zijn rondreis. Hij was nog niet eerder als staatssecretaris op Saba en Stesia geweest. Hij begon zijn bezoek afgelopen zondag op Sint Maarten en is daarna naar Saba en Stesia gegaan. Hij bezocht eerst Sint Eustatius en dan kreeg hij een rondleiding over het eiland. Hij bezocht de zeehaven, heeft onder meer bij de werkzaamheden bij het Klif gekeken en hij sprak over de regio-deal Sint Eustatius en de activiteiten rond de herdenking van First Salute Stesia
2026. Met de ferry ging hij naar Saba en daar heeft hij een kennismakingsontbijt met het bestuurscollege gehad. Ook heeft hij een bezoek gebracht aan de Saba Conservation Foundation en de oog gesproken over de regio-deal Saba. Dan gaat het onder meer over de bouw van een multifunctioneel centrum en een nieuwe school. De dag werd afgesloten met een eilandtour en er lag vooral veel nadruk op landbouwprojecten, herbebossing, visserijprojecten en voedselzekerheid. Hij is naar Curaçao en uiteindelijk is zijn laatste dag op Bonaire. En op die manier heeft hij 5 van de 6 Caribische eilanden van het Koninkrijk bezocht. De brandweer van Curaçao heeft meer dan 600 branddetectors uitgedeeld. En dat was onderdeel van de Brandpreventieweek 2025. Er waren allemaal voorlichtingsavonden, middagen. Die vonden onder meer plaats in Barber, in Brievengat, maar ook op het Wilhelminaplein. En zoals gezegd, 600 mensen hebben nu een brandpreventiedetector in huis. Om op die manier te voorkomen dat ze overvallen worden door brand natuurlijk. Het geeft aan als er brandalarm is. En volgens de brandweer hebben heel veel mensen informatie gekregen. En er waren dus ook allemaal voorlichtingsmateriaal, maar ook voorlichtingsdemonstraties. Waarbij zelfs de kinderen mee deel mochten nemen. Dus dat is volgens de brandweer geslaagd geweest. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want inheemse volkeren van Ecuador klagen over buitensporig geweld van militairen tijdens protesten. Er wordt in Ecuador lange tijd al geprotesteerd en afgelopen maandag en dinsdag werd geprotesteerd tegen een militaire operatie door protesten neer te slaan. En die protesten gingen onder meer over het afschaffen van de dieselsubsidie, waardoor de kosten van levensonderhoud stijgen. En dat in een land waar de armoede op het platteland 41% bedraagt. Maar volgens de inheemse volkeren, of de inheemse bevolking van Ecuador, is de politie veel te ver gegaan. En is ook het leger ingezet om mensen neer te schieten. En zijn er woningen, vrouwen, jongeren, ouderen en kinderen getroffen. We houden het voor u in de gaten. Dit was het belangrijkste nieuws. Dit was Extra Journaal. We zijn er morgen weer. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.